Dinsdag vond bij Dekkers Tweewielers een driewielerdag plaats. In Wansum kon de senior kennis maken met diverse soorten en ook zien hoe een eigen fiets omgebouwd zou kunnen worden tot een driewielfiets. Driewielfietsen in het algemeen wordt gewoon steeds populairder, want wij merken dat mensen gewoon langer in beweging willen zijn, zelfredzaam ook. Dus wij merken een verschuiving van de scootmobiel naar het langer blijven fietsen. En onze module is gewoon het grote voordeel dat heel veel mensen zijn gewoon al in bezit van een goede, dure elektrische fiets, waar ze vaak 2.000 tot 4.000 euro aan uit hebben gegeven. Maar door wat voor reden dan ook, medische redenen of gewoon evenwichtstoornissen, Parkinson, noem maar op, omvallen met fiets. Mensen willen toch lekker in beweging blijven en dat kan op een redelijk laagdrempelige manier met onze ombouwmodule. Vorig jaar was het heel vaak dat mensen pas kwamen nadat er ernstig letsel was geweest, zeg maar. Dan ben je vaak net een stapje te laat. Dan lukt het ook nog wel om op een driewieler te kunnen leren fietsen. Maar we merken nu ook dat mensen gewoon uit voorzorg, preventief, dat ze al een keer gevallen zijn of zeggen van hey, ik ken iemand die is al gevallen met de fiets, dat wil ik voorkomen. Een beetje hetzelfde met de fietshelm, alleen dan ja, een driewielfiets natuurlijk iets moeilijker om naar over te stappen. Maar wij merken doordat je je eigen fiets kan behouden, gewoon je eigen fietstassen eroverheen kan doen, dat het gewoon heel makkelijk is om die overstap te maken tegenwoordig. Ja, ze willen gewoon, het is vaak de keuze van of ik ga met de auto of hele korte stukjes nog te voet, want de fiets staat in de schuur of in de garage. Alternatief is vaak scootmobiel, als mensen zelf niet meer auto kunnen rijden. Maar mensen willen gewoon, die geven er steeds meer, die hechten er waarde aan om lekker in beweging te blijven. Want dat is niet alleen voor het lichaam, maar ook voor de geest is bewezen dat fietsen gewoon gezond is. Dus, en dan op een veilige manier natuurlijk. Ja, met driewielfietsen hoef je niet meer op en af te stappen. Dat is gewoon het grote voordeel. Waardoor je dus bij de stoplicht of als er iets onverwachts gebeurt, niet met de voeten naar de grond hoeft. En dat is voor iedereen een win-win situatie. Het is voor de meeste gebruikers wel even wennen om op een driewielfiets weg te rijden. De eerste keer opstappen en fietsen, dan is voor de, ik zeg al 60 tot 80% van de mensen die denkt ik stap even op de driewieler, ik fiets weg. Het is even een nieuwe manier van fietsen wat je aan moet leren. Ik had net een mevrouw op de fiets, die had 2 weken geleden bij Medipoint, hulpmiddelenleverancier, geoefend. Toen wou ze bijna van de fiets afstappen en de fiets laten staan. En nu komt ze voor de 2e keer hier oefenen en merkt gelijk al dat ze, gewoon de 2e keer al een stuk beter gaat. Meer informatie over het ombouwen naar de Torbium-module is te verkrijgen bij Dekkers Tweewielers.